Het rint warm bij de Social Club in Ljouwert dat mensen lid worden kunnen van de stichting. De stichting had met Ljouwert, Zwolle en Grains nou 3 vestigings. Maar meer dan 1000 leden en 2000 bestellers van de cannabis zijn ze in zo'n maanden tijd explosief groeid. Een van die leden is Peter Sudema. Sudema is ziek en krijgt nu al een skoftje de speciale wietolie van de stichting. Het helpt heel goed in de pine en ik kon s'nachts helemaal niet meer sliepen. En ik kan sinds werk bij 4 tot 4 uur s'nachts sliepen door de olie. Het is een kruid, een geneeskrachtig kruid, wat al duizenden jaren gebruikt wordt. Mede vanwege zijn medicinale werkingen. En gek genoeg in 1923 of in 1927 uit het medisch handboek is verdwenen. In Nieuwsloon is medicinale cannabis om te smoken alleen op recept te krijgen. Er binnen strenge regels en meestal wordt het net vergoeden. Het moet niet zo zijn dat de mensen die zelf hun eigen plantje willen kweken als crimineel bestempeld worden of een grote invallen van politie tegemoet kunnen zien, omdat ze dus eigenlijk voor medicinale redenen die wiet nodig hebben. Mensen met de ziekte van Crohn, epilepsie, MS of kanker zo'n baat hebben bij het nou nog illegale middel. Leden krijgen de wietdrippen vergees toestuurd tegen betaling van een vrijwillige donatie. Ik ben hiermee begonnen omdat het belang van medicinale wiet in Amerika gewoon geëxplodeerd is. Wij volgen eigenlijk hun voetstappen nu om te kijken in hoeverre wij dat kunnen doen. Het zat meestal niet aan mij denken en ik ben gewoon een normaal iemand met een zweverig type, helemaal net. En ik vind gewoon dat mensen dat gewoon krijgen met elkaar en dat mensen dit maar helpen binnen. Een peteer met burgemeester Vet Kronen van de gemeente Ljouwert had de Social Club nog geen vergunning opsmieten. Toch had Kronen in het peteer Tassan zijn best aan te wollen voor het initiatief van Suvernuver. Het initiatief op zich vond hij hartstikke positief. Ook vanwege de legalisatieachtergrond die wij op het oog hebben. Waarbij we eigenlijk van gedachten gewisseld hebben hoe we dit project neer kunnen gaan zetten zonder dat we te strafbaar zullen worden. Pien is altijd op de achtergrond, maar het is gewoon volle noffelijker voor jezelf.